Hi, welkom bij deze nieuwe video van Chill React. Youth Game op een nieuwe vlog van Jennifer. Jennifer is een Friese vlogger hier op YouTube. Ja. En dit is wel een leuke vlog van Jen. Ik ben heel benieuwd. Ik. Let's go. Bikini fitting, Jennifer stript, shoplog nummer 1. Oeh. Spannend. Anton, Lauda. Zal ik het doen? Ik doe het gewoon. Oeh. Wat kiest ze dan? Strikt. Ze Zal inloggen? kiest hacken. Of zo. Ja? Hem, tik ik. Of zo. Ja, inloggen bij een in account. Nou, het ze. Oh. Krijg je meestal trouwens een melding op het moment dat iemand oors inlegt in hun account? Ja, volgens mij wel. Ja, hè? Ja. Wat? Het is best wel spannend. Ja. Ik ben net echt succesvol. Ja. Oeh. Oh my god, ik zit erin. Eigenlijk is dat Saf wel een macht geworden als Ja. het in iemand zijn Instagrams is. Heel eng. Tadaa! Daar ben ik weer. Dat is een skoftlien. En dan kan je Mooie hem engel. Van nu aan upload ik elke week een video. En het is maar een vlogje. Nee, een shoplog. Oeh, mooi. Dat zit ik op TikTok. Gewaagd. Ja, dat wel. Van een Net als liedspries. mijn vorige vlog, Samar een vlog weer. Ik bedoel, een deurborjonkie cremeren. Huh? Ja, dit heb ik shown vorige keer. Dat is zij Jedder vlog door haar boerjonkje. Echt? Doe dat Instagram-account dat alle keer rare video's uploaden, maar cryptische vragen hoe zien deer. Ik stel voor dat we nog een keer Truth or Dare gaan doen. Goed idee. Dit werd hem. En toen moest ik natuurlijk... Wel leuk, muzikant. keertje. Ja. En ik kwam erachter, niet is wat het liekt. Zijn vriend en zelfs zijn broer, Anton, die oordeel in de deur van Max. Wat zit er in die tas? Is dit die drank van Marcel? Is dit die drank die broek kan deermaken? Oh, zij is dik in onder drank. Ja, ik weet het niet precies, maar volgens mij... Oh, Oh, deze heb ik nog. Leuk. Leuk. ik heb nog helemaal zin om te shoppen. Ja. Top. En eindje besluit bleek de Sylvia hem dwongen te hebben een hele fles sterke drank leeg te zoeken. Oh. De trut. Ben jij Oh, Marcel? dit weet ik nog wel volgens mij. Het is de waarheid of een actie. Volgens mij had het toen een Marcel, ongeluk gehad of zo. de drank. Wat erg. Ja. Volgens mij is dit ook echt sterke drank, Ja. dus Ja. dat was echt het man. Als je niks zegt. Kom op, tempo. Oh, hij screamt ervan. Oh. Hij is nog niet leeg. Nee, daar loopt hij. Ja. Ian Grut drama vanzelfs. Nou ja. Ik heb wel een vriend, ik heb mijn Anton aan de houden. En die wordt heel tijd leuker. Oeh. Ik ben even kijken op parcours. Stelletje. Maar dat is de jongen waar zij op inlachten. En nou? Ja. Nou wil ik de bekendste shoplogger van heel Nederland worden. Want ik had het zo mist, mijn video's, Jim, alles. Ik wil de bekendste shoplogger worden van Goed Keer Kleen. Zodat stoos ik keepje kerst als post. Super vet toch? Ik vind het Zet wel zo goede leuk om kwaliteit. te combineren Ja. met kleur en textuur. Textuur? Textuur. Dat wiest vaak op gering en op indruk dat oppervlak op die makkert. Dus hoe het feelt en hoe het eruit ziet. Oké. Trouwens,
Als het echt niet is, dan kan je mij mee appen. Links zit in de omschrijving. En volg me even op TikTok en op Insta. Aha. Krijg je ook kleingeld? Ik kreeg vroeger €50 in de maand. Kreeg je ook kleedje? Nee, eigenlijk nooit. Nee? Nee. Ik kreeg €74 en €84 als ik mijn kamer op hier. Echt? Ja. Ik ben een Lekker. oude week echt helemaal verslaafd. Ik als ik nou. Zalando, Mango, H&M. En ik snap eigenlijk net dat mensen nog naar een gewone kledingwinkel gaan. Oh my god, waarom? Check dit dan. Ik heb dit alle keer de oude onderweek gekocht. Dat en ben- het kostte haast Oké, niet. zij heeft wel een beetje een shopprobleem. Dat is wel een protte. Stalker. Ja, toerist. Kruim de laatste tijd is gewoon net te pakken, hè? Anton, als dit just, neem die telefoon eens op. Oeh, het gaat niet zo goed. Ik mis hem. Echt meer dan eerst. Voel ik hier een Zo'n break-up corona al aankomen. helemaal. Ja. Suggelkor alleen nog maar online. Ah, dat is wel En snel. dan zit ik nog meer te gamen als eerst. Hé, hij is online. Wat een rare profielfoto. Ja. Oeh. Ik vind je zo onzeker van. Oproep Hij is geweigerd. wel online, maar hij neemt net op. Wat is hij dan al een keer aan het Als dwalen iemand op dat zijn meisje dan, hè? Ik zoek. Ja, Kijk verder. Ieder voor een Linda reageert onder al zijn Linda? foto's. En dan ik nog, check je DM. Ja, maar wie is dat? Hij lijkt het ik nog. Als ze zo toch niks hebben, dan hier ik dat toch echt wel witten. Vreed. Ik veelde mij de Aroene man vaak inzien. Ik zag amper mensen in het echt. corona live. Ja. Dat weet ik net. Dus nu focus ik mij op online. Op het internet ken ik gewoon alles. Echt. Die zal het alles. terugsturen. Waarom? Ik wil de beste shoplogger van Nederland worden. En als zo'n stoom misschien wel denken, ja, dat is echt net de eerste. En er binnen shoploggers met volle meer volgers. Maar ik ben toch ergens beginnen. En ik denk Dat echt klopt. dat mijn thema's volle meer tafel gaan. Goed zo meid, game Ja. voor. En ik had het gewoon nodig. Iets meidje, iets dwan. Ze is wel een beetje obsessed. Ja, inderdaad. Constant In contact. waanmooien. Mijn meisje met hij. Nou, Anton. En dan ben je jaloers. Mhm. En het stom is, ik vertrouw het gewoon net. Waarom stuurt ze hem DM's? Linda. Mm. Als we het maar elkaar hebben, dan hier ik dat toch wel weten. Shit, dit is mijn trofeeënpot. En alle labels van alle kleding die ik in de oude onderweek gekocht heb, die heb ik erin die. En ik ben dan net eens failliet. Super vet, toch? Hey. Trofee. Op Anton, een, bel het! En daar Yes! is Linda. Yo, Jen, Leo is nooit wat mij krijgt. Ik zie het mij laten game. En zij pakt dus... Ik word er zo gek van. Oh, wat irritant. Zullen er aan aanwijzen? Vast iets, maar die trut. Oeh. Zul ik het doen? Als ik het doe, dan weet ik het. Krijg je meestal trouwens een melding op het moment dat iemand oors inlegt in een account? Oh my god, ik zit erin. Wat giet ze nou het dan op zijn account? Oh, ze giet in de chat zijn. In de Het is DM's. gewoon goed Oh, kop. nee. Zie, wacht, weet. Wie heet je van Max? Linda. En nu zit ik dus in zijn account en in zijn DM's. Weet ik dit al dwaan? Ja. Sugar. Nou, wat ik het weten. Dat zal ik helemaal weten. Oh nee, net een cliffhanger. Net een cliffhanger. Hey! Ik Dat moet is zeggen, echt een niet, nice streek. Wat Oh. flauw. Ja, nou ben ik wel echt nieuwsgierig Ja, dit was eigenlijk. net satisfying, jongens. Spannend. Oké. Oh. Leuk. Hele leuke serie. Ik vind haar Leuke echt vlog. Ja. Nou, dan wie dit de Chill React View. Het vind net like, te abonneren en te reageren. We hebben volgende keer even een video maatje matten. leuk. Precies. En dan zien we je volgende keer weer. Doeg! Hoi.